Hij liep het zelf! Zin te loop! Kom, gooi hij liep in die zin! Mans, wat die lippels in die zin kan gooien niet! Als je man van mij niet! Mijn man altijd van mij gezien. Moet nooit een man vat. Wat is het goed? Achter elkaar heeft hij. Hij is de mensen zoals jij. Weet je, ik maak jou dag, je maakt ik schoon. Jullie wil niet komen, ik doe wat jullie wil. Als moet je rechtje. Kan jij? Jouw woord nou! We gaan naar de slaap.